Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kijkers, het is herfst, het zonnetje zit toch hoog aan de hemel. Dus wat wil het zeggen? Ik ga eens kijken naar Limburg Plant, want ik heb het buimpjes nodig. Hoe is dat Diana toch, Olaf? Jongen, ach, dan komt het her als ik. Ja, beste kijkers, dit is zoiets, hè, we gaan planten. Hè. We gaan eens kijken welke boom dat we uit gaan zoeken in die tuin. Voor een mine-tuin? Ja. Dat moet een behoorlijke grootte zijn, dat weet ze, hè? Zeker, een hele nette. We gaan zo de kwikkerie even in. Ja, alleen. Ja? Doen even de klant nog helpen en dan pakken we de John Deere en dan gaan we ons eens kijken. Ja, Diana is heel sportief in een zak van 40 kilo. Hè? Ja, als ze de juiste sportshop bezoeken, dus vrouwen zijn, dan gaat dat allemaal. Hoe gaan we met wegzessen? Met de John Deere. Oh, Deerke. Met de Deerke. Dan gaan we met de Deerke weg. Dus even naar de overkant. Oei. Ja, dat wil ik eens even laten zien, want jullie vragen altijd van die oud zijn die boom al net. Ja. Wanneer mensen willen een scheve boom hebben, nou, die willen hem allemaal kerstrijk. Nou, ik wil wel een shape hebben, joh. Ja. Oh. Het werd een natte bedoeling, hoor. Ik kan die hier laten, ik kan ze nog een beetje droog lopen. Goed. Ja, ik moet terug lopen, want ik heb de zon dus zo aan. Goed, wat moeten we zien? Zeg het niet Ja, eens. eigenlijk hier, dat wil ik laten zien even. Ja, wat wil ze laten zien? Zeg Nou, het. het is een treurwilgen wat hier staan. En die werden dus als spil werden ze gepoord. Die hebben we dus in het voorjaar hebben we ze hier gepoord. Dan werden er van die bamboestakken langs gezet. Ja, nu in deze periode, een beetje in de herfst, werden die dus aangebonden. Zodat de stam ook mooi recht waren. En dan bleven die hier ongeveer een jaar of 3, 4 bleven die staan. Natuurlijk, met en met wordt het ook allemaal weer losgehaald, aangebonden, want de stam gaat dikker weer en dan gaat het plastic erin zitten. Dan even werden ze opgeknipt, dus alles wat te vuil en schuit is, wordt weggesnoeid weer. Ja, en dan na die 3, 4 jaar dan wordt het uitgedund. Dus nu staan ze of kort opeen, ze staan gaat korter opeen. Maar die bomen natuurlijk, die gewoon een grotere kronen kregen. En dan werden die ondersneden en dan werden die weer in een ander stuk van de kwikkerie verplant. En dan kan ik die dadelijk ook laten zien wat dan de dikte van de stam is, wie de boom uitziet. Dus dat is eigenlijk wel een proces van 4, 5 jaar vaak. Dus het is niet zomaar even... Wil dat dan zeggen, Diana, dat hier andere grondjes is toch? Of is dan Nee, de grond is niet anders. De grond is goed, de grond is hier goed los en de kumper regelmatig wordt het bemest. Maar het is puur dat de boom dan verplant gaat worden weer om opnieuw kleine jonge worteltjes te maken, zodat het ook weer bij de klant in de tuin kan worden herplant. En waar voor boom was dit? Dit is een treurwilg. Oh, dan weet ik ook waarom dat zo heet. Volgens mij treurt eerst toen van deze plaats op die plaats roes. Ja. Al met al, alle gekken dat bestekschip hoor. Dat is toch een hele hoop werk. Ja, dat is zeker heel veel werk. Dat is vaak wat men niet ziet, wat hier dus gebeurt. En we hebben gewoon heel veel verschillende boomsoorten, wel honderden soorten. Voor iedere tuin iets wils, hè. Ja, maar dat gaat het ook eigenlijk om. Kijk, dan maar zo een beetje keuze hebben. Als je mij dat zo bekijkt, dan doorloopt ze een boom toch een aantal jaren intensief werk. Nou goed, en deze bomen die zijn dus nog niet verkoopbaar. Maar dan komen de kleine en zeggen, nou, ik wil een treurwilg, oké. Ja, welke diktemaat heb je die? Nou ja, 10, 12, 12, 14, 14, 16, 16, 18, 28. Dus ik kan dich nu even laten zien wie een boom dus uitziet als het voor ons verkoopbaar is. Dan gaan we er eens even kijken. Oh, dan kun je meteen even de appeltjes van Oranje. Wat zijn dat eigenlijk toch voor appeltjes? Dit zijn sierappels. Ja. Dit is nu dus eigenlijk in het voorjaar hebben ze dat prachtige mooie bloesem. Ja, en dat bloesem dat waren dus steeds appeltjes. Chic. Werden vaak voor bestuving gebruikt, bij appelkwikkerieën. En daarna had dat gewoon een prachtige sierwaarde voor die tuin.
En dit ook, het zijn ook nog wel vrij jonge spilletjes allemaal. Dat duurt er nog wel even een paar jaar voordat hij een flinke kroon heeft. Ja, dikkere stam en een mooie volle kroon. Maar ze zijn niet eetbaar, hè? Jawel, die kan ze eten. Ook. Maar niet dat die zo lekker zijn wie een Elster of een Jona Gold. Maar die werden wel vaak gebruikt voor te bestuiven. Ja, en met name ook voor leibuim of voor echt als sierwaarde voor in die tuin. Oké. Kijk, hier is dus ook weer meer stammige buim werden gekweekt. Die meer stammige is ook heel vaak nu de vraag her. Mensen willen gewoon lampen eronder plaatsen en dan moeten er dikke takken werden. En dit zijn sierkersen. Dus die hebben dadelijk een veel prachtige bloesem erin. Dan krijg je die blaad. Ja, en dan dadelijk gewoon die nog gaat verkleuren. Maar goed, dit is het hele proces. Dan mogen de knieën niet aan vreten dus. Ja. Vandaar dat gaas eromheen zit. Dat gaas eromheen, ja. En die werden dadelijk opgesnoeid. Ja, en dan dadelijk zijn ze ook klaar weer voor de verkoop. Dus, En wie kent dat het meerstammig werd? Laat je die stammen dan, of wie gaat zo gaat in de werk? Dat is eigenlijk een strookvorm. En dan werden die zo uitgesnoeid, uitgedund en die takken zijn geschikt. Ja, en die blijven dan over. En dan zo wordt de strook, die stammen werden dikker en de strook gaat zich ontwikkelen. Ja, maar dit is dus een meerstammige. Dat is dus heel arbeidsintensief als ik het zo bekijk. Ja, heb ze goed gezien. Ja, Diana, er zijn toch al bomen die langzaam beginnen te verkleuren, maar de bladen blijven eraan, hè? Ja, nu wel. Dat is ook eerst, dat is een goed voorbeeld. Het zijn amberbuim, liquidambers. Die hebben gewoon de meest schitterende herfstkleuren die je in de boom maar kan krijgen. Ja, nu de sapstroom dadelijk gaat stoppen, dan denkt de stam, oh, ik moet eigenlijk dat blad groen wordt en eigenlijk uit dat blaad getrokken en dan blijven die herfstkleuren over. En zolang dat nog is, blijft dat steeltje ook nog hier vastzitten. En dadelijk is er eigenlijk alle voeding hier uit dat blaad uitgehaald. Ja. En dan geel of rood of dingen wordt, dan vallen die bladeren die vallen af. Maar hier is er ook weer direct nu knopjes in vormen, zie je? Ja. Dat is eigenlijk het proces. En dan zijn die dadelijk dus in een rust. De sapstroom dat stopt. En dan pas kunnen weer die boom nog uitdoen. Dat is ook de reden dat het de beste tijd van het jaar is om een boom te poten, het najaar. Ja, dat is mooi. Ja, maar dan hebben we met de kiekers al over gehad. Dat oktober eigenlijk, oktober, november. November, december. Ja. Dat zijn de maanden dat ze eigenlijk bomen gaan planten. Ja. Straks stonden we dus bij die jonge spilkes. Ja. En dit is eigenlijk pas de maat dat het voor de lui interessant is om in de tuin te zetten. Want ze zeggen vaker, ja, boompje groot, beestje dood. Ja. Ja, maar dus pas op dit formaat is wel een heel dik formaat al. Ja, dat wil ik zeggen. Ongeveer 20, 25 omtrek stam zijn. En deze zijn dus inderdaad wel geschikt voor te poten. Moet voor ons in de treurenweg hebben, Diana? Ja, dat zou goed kunnen. Dan moet er maar een zin komen uitzoeken. Nee? Ja, ik vind dat Fons wel een treurweg moet hebben. Ja, nou, dan komt er maar een smet. Ik zal het er met Fons over hebben. Is goed. Ja. Taxi! Taxi. Oh. Zet ze. Ja, ik zet. Ja, Diana, we zijn aangekomen bij de bolvorming. Ja. Nou, een ritje van een kilometer of 4. Door de modder heen. Door de modder, avontuur. Ja, luister ook hier. Dus ook, we hebben natuurlijk heel veel verschillende bolvormbuimen. Maar nu is eigenlijk de tijd dat jullie ook zelf kunnen komen kijken en zeggen van nou, ik ga hier een paar bolbuimpjes. Dus sommigen beginnen ook echt te verkleuren al, zo geel, een beetje broensig. Ja, we zitten in een echte slokwinkel voor een tuinier, hè? Ja, dat is vaak, weten jullie niet, ik heb een boom nu. Ja, oké. En dan vraag je al eens van, god, is het in de voortuin, is het in de achtertuin? En als ze dan echt zelf komen kijken van, ja, dan weten we ook een beetje hoe we ze her kunnen sturen. Ja, we zijn aangekomen bij het kleurenparadijs. Ja, dat is inderdaad. Je ziet echt de soorten buimen ook prachtig gewoon verkleuren. Het zijn ijzerdorens, die waren dadelijk echt heel mooi vlammend rood. Oh, dus je kan ook al zonnehoed kiezen?
zo'n is in principe zo het zou kunnen uitkiezen, ja. Ja, zo'n is voor doen, wie wil dat doen? Heb ik de meetlat bij mij. Kijk hier bijvoorbeeld, dat is wat ik zag, vanaf de grond een meter omhoog ongeveer. Dat zal hier zo gaat zijn. Waardoor weer de omtrek van de stam meten. En dan zit deze zussen, daar zit dan hier tussen de, ja, dat zit net op het randje. Tussen de 8 en de 10 centimeter. En dan hangt daarvan wordt gekeken van oké, dit is een esdoorn, een acer, dat type 8 tot 10. Ja, en dan hangt daarvan werd de boom ook gepriest. Ja. Dus de groei gaan zelf in de meter met te brengen. Dus het cijfertjes niet op staan. Dan is dat zwaarder. Ja, ligt eraan welke kant. Oh, die heeft ze goeie weinig. Oh. Heb je er nog 2 kantjes daar. Dus... Oh ja. Ja, de ene is eentje. Ja, een centimeter en inch. Ja. Moest je ook maar weten. Ja, dat moet ze zeker weten. Als je eentjes hebt, dan is het gaat minder. Dan gaat het goedkoper. Ja, dat is toch net wat ik zeg. Goed, ja. Ja, zijn dit toevallig Chinese keertje niet? Nou, toevallig het er wel China Girl. Klopt, ja. Het is een korne, het is cornoelje. Ze mij vreugd. Ik vind het gewoon de meest prachtig bloeiende heesterboom wat er bestaat. Vorig jaar kreeg er die prachtige witte schutbladeren. Hoe in het midden dat bloempje in zit. Hebben we ons al een keer over gehad. Ja. Dus de Venus en de Vanessa. Ja. En dit is eigenlijk het resultaat van dat bloempje. Dat werd dus een vrucht. Ja. En die kan ze eten. Dus het is gewoon, ja. Oh ja, dat is net zo goed als, ja. Ja, prachtig. Kijk, en er is nu ook wel weer knop in het maken weer. Dus dan moest ze ook nu sowieso niet sneeuwen, want dan knipt ze die prachtige bloemknoppen weer eruit. En dit is eigenlijk echt prachtige meerwaarde voor in die tuin. Dan kan ze het eten, dus het ziet mooi uit. De boom zelf gaat ook verkleuren dadelijk nog. Ja, en dat wordt helaas wel kaal. Dus daarom de vraag van, dan gaan we nu even zeggen, want natuurlijk schuift zich ook boom die wat groen blijvend zijn. Dat is 3 kilometer verderop moest ze zijn voor die boom. 3 kilometer. Eerst even het hondje een koekje geven, hè? Oh, zo, hij is ook braaf geweest. Brave jong. Ja. Nou, dus even aangelangt bij het altijd groen blijvend groen. Ja, inderdaad. Dit zijn dus inderdaad bomen die blijven gewoon zo. Dit zijn, is de laatste tijd best wel veel vraag hier. Het zijn Portugese laurieren. Ze werden veel toegepast als een haag, dus we leveren ze ook een hegge. En dit is in de boom. Dit is een Brennelia, Prunus Brennelia. En dan gaat breierblad. En daarachter staat een tico en dan gaat smalerblad. Maar deze bomen zijn dus eigenlijk ideaal voor leivormen of charmvormen van te maken. Dus, en natuurlijk ook voor zo'n die in de tuin te zetten. En hier maar dat is wel fijn beschut dan nog eens de zon zien en zo en de winter. Ja. Dat is wel prima. Afscheiding tussen de buren of inderdaad voor de zon tegen te laten gaan. Dit is een gewoon normaal lauriersoort, dus is ook het verschil in blad. Ja. Dus dit. Het zijn alleen de verschillende bladeren hoor. Ja, en dit is dan weer het tico. De kleine. Een kleiner blad. En die zijn uitermate geschikt voor in leirek in te zetten. En die kunnen we weer eigenlijk dus nu al uit gaan doen. Hier hoeft ze dus niet te wachten tot de bladeren gevallen zijn. Dan kan ze wachten tot ze ons weg. Die vallen nooit. Goed zo. Inderdaad, welke boom wordt het nu voor dich? Ik denk dat zo'n meneer daar. Okay. Ja, maar een beetje uit de kluiten gewassen zijn. Hè. Want een kleintje heb ik niet, dan zal dat ook kennen. Dat past wel, ja, biedig. Ja, ook hier kunnen we de omvang eens meten. Nee, laat het heel even zijn, want dan moet ik toch, dan baat het klein geld niet meer. Dan moet je dus echt met groot geld komen. Ja, dat kan. Want dat gaat ook via omvang zo'n grote. Ja, zeker. De boom, dat wordt gewoon met een, we hebben dus een kluitmachines en er worden de kluiten omheen gedaan. Maar dan moest wel echt met een kraan optakelen. Ja. Dit is niet meer zomaar eventjes af te laaien en bij hem in de tuin neer te zetten. Maar goed, ja. Er rest nog één ding om te zeggen, wil ze klein uitpakken of groot? Alles is mogelijk. Even aan Diana vragen. Diana, helpt ik verder? Ik kan maar één ding zeggen. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Aanpoten met Diana en Tom. Bij Limburgplant. Tot ziens. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant.